En je zijn allemaal uit dezelfde klas. Ja. En een goeie klas zo, hè? Of Ja, zus of zus. Vooral Ramoens en zo. Ja, maar ik wil hebben, ze zijn een goeie klas of ja, dat zo kapotjes zo. Hè. Ja, de Moens. En een D, dat is een ergste zin. Die Die van Christian. dat is nu wel, joh. Ja, wel. Nee, Dat was joh. niet waar, nee. Ga je het vrije toe vragen, mannetjes? Ik was braaf. Ja, pas op zo. Maar toen werd het klaar, hè. Toen werd het ook klaar, dan ga ik dat zo zijn. Maar je laat dat volgen, hè? Deze. Jongens. Hey, en ik begon met mijn computer, ik zei dat wel de vol opschuiven. Dat gewoon is, ik kan niet binnen in het gelijk. Ik kan met een partij met de wolkost ik die gewoon niet binnen raken. En dan raak ik gewoon binnen, ja. En dan heb de vol mee. En ik heb daar vol 2 meisjes op zagen, hè. Dat is... En ik heb daar vol s'nachts een beetje op breuk. Dan wou ik doen krusturen. Sta door de pakketten vast aan het zoeken. En door de pakketten vast aan het zoeken en de bol was terecht. En dan had de pelerk van Sanders die legde zo kiezelpetonnen. En toen krijg je de plannen door en zit dat kan je zetten naar boven en het hier zetten. Zeg Remy, bedankt hè. Ja, ja. Wilt je nog iets zeggen tegen de toekomstige Dat kijkers? boom dat achter de hoog door. Nou, ik heb zo gelezen naar mij. Allee. Als je het zelfs naast gaat, dan zie je dat. Dan heb ik die bomen geplant. En staat er als kwijt beton liggen. En die krijgt plannen door en ze lacht een beetje dood. Die krijg je onze kloot. En ik stond mijn kerk aan de hoogte. De boom is zo gelet. Dat man uit de pakketten daar, Sanders kwijt dat misschien. En ik zet ze allemaal in alle wijze. Is dat toen buiten? Ja, precies. En wel ja, als hij dat voorgeleid heb ik dat tegen een hele week met de bezit gereden van de onderheiper. Die onderheiper die even was. Ik heb tuiken op de tuindoos. Ik dacht dat ik serieus zit. En ik deed een rood pestje op van de tribune. Ik weet het. Jongens, ik kan niet de stoet vertellen dat je de stoet lachen. En ik wou een schoenmasker aan de bouwen. En ik zei tegen mijn werk, hey, dat makker stond aan de klos die thuis. Ze hebben net een tractor in die thuis, die laten niet meer rijden door. Zeg je, let alle moed dat ik je zie. Dat is die artiest. Bedenk je een keer een beetje van broers, hè? Die werden ze van kleintjes door, de mannetjes. Ik had op veld liggen, aan alle kanten en ik kwam dekjes bij, hè? Ook, zo een keer een pintje drinken, dat weet je. Ja, ja. Dat weet je niet, want toen was ik klaar. Ja, nee, dat weet Toen was je klaar, joh. Toen kostten de mensen elkaar er nog zo'n beetje, je weet wel, hè. Ik heb plezier mogen met aan mee. Nou, de wereld helemaal. Trek je plan, God zal u belonen, zeggen ze. Ziezo, dit was het dan voor deze week. Zoals je ziet is boer zijn niet altijd even gemakkelijk. Maar denk aan Remy's wijze raad, trek uw plan en God zal u lonen.